Yo kinders, welkom bij dit nieuwe filmpje. Vandaag ga ik het hebben over een heel slecht bedrijf dat games reviewt, genaamd IGN. Als je niet weet wat een review is, dat is eigenlijk gewoon letterlijk een recensie in het Engels. Ik zeg het maar even voor de mensen die het misschien niet wisten. We gaan reageren op een paar van deze reviews. En het zijn allebei reviews van Sonic Games. De eerste review is van Sonic Lost World. Much like a good sports car receives praise for the predictability of its grip and braking performance, the best 3D platformers provide predictable jumping and movement to create a sense of rhythm and control. While the Sonic the Hedgehog games of the past have almost always understood this, Sonic Lost World does not, making the Blue Blur's latest outing a clumsy, ungainly 3D platformer that doesn't do Sega's mascot justice. Nu gaat hij het even hebben over de presentatie, graphics en zo, maar dat wordt wel vrij eerlijk beoordeeld, dus dat gaan we even overslaan. Je ziet duidelijk dat hij voor expres zo'n kort stukje in de game laat zien waar je letterlijk niks moet doen om de game slechter te laten lijken. Sonic Lost World is a strange sort of design feat where no one thing is broken, but a perfect storm of subtle tuning decisions throw a monkey wrench into the works. The most immediately apparent issue is how controlling Sonic feels. He doesn't really accelerate the way he has in the past. Instead, moving the left stick puts him directly into a leisurely jog that feels more Italian plumber than Blue Hedgehog. And even when you depress the right trigger to dash, his speed feels lacking. I never felt like the speed demon I wanted to be. As underwhelming as I found Sonic's speed on the ground, I was floored by how sharply it dropped off in mid-air. Leaps fall far short of what I expected based on my running speed, so I had to rely on the double jump, which returns here from Sonic Colors, to ford even the smallest looking gaps. Wall running is now a common way for Sonic to get around as well, but again, his speed here is painfully lacking. Hij klaagt nu dat Sonic trager gaat dan in vorige games, maar er is gewoon een move waardoor hij veel sneller kan, die deze man gewoon vergeet. Waarom gebruikt hij dat niet? Het is zo'n move waar je een balletje wordt en dan direct vooruit schiet. Als je een game professioneel wilt gaan reviewen, zou ik toch eerst alle moves uitchecken, alle knoppen eens gebruiken, om te kijken wat Sonic allemaal kan. A new secondary lock-on attack has you homing in on foes and punting them forward to clear out their buddies, but whenever you use it, everything jerks to a halt, interrupting your flow of movement. Finally, the main villains put up some of the most boring fights in the series' history, while spouting winners like this. I've been dreaming about pounding his sorry blue butt! And don't get me started on Lost World's Ice Act. Having Sonic spent an entire level as a giant snowball to slip and slide slowly and uncontrollably across narrow ledges is the exact opposite of fun. Dus hij zegt dat de bossfights saai zijn, maar hij zegt niet wat er zo saai aan is. Hij geeft geen extra uitleg daarover. En hij zegt ook dat één level saai is waar Sonic een sneeuwbal is. Maar waarom is het dan saai? Geef dan toch een beetje meer uitleg. Does this mean no dessert? After the success of Sonic 4, Colors, and Generations, this is a big disappointment for Sega's speeding Blue Bullet. Sonic Lost World clumsily tears all the wrong pages out of the Super Mario Galaxy playbook, and in so doing, loses the breathless speed and fluidity that makes a Sonic game a Sonic game. Dat zijn dus de redenen waarom Sonic Lost World matig is. Je kan niet snel gaan volgens deze man, terwijl je het wel kan. De bossfights zijn saai en er is een sneeuwballevel wat deze man saai vindt. Hij zei ook nog dat je vertraagt als je vijanden probeert te verslaan. Maar deze vijanden zijn altijd, letterlijk altijd, door heel de game, optioneel.
als je de eindbazen natuurlijk niet meetelt. Waarom is het dan een probleem dat je vertraagt als je ze probeert dood te maken? Deze man is trouwens weer die move vergeten waar je een bal rolt. Met die move kan je gewoon snel door de vijanden heen rollen zonder probleem. We zullen eens kijken of IGN's en andere reviews ook zo slecht zijn. We gaan deze kijken van Sonic Unleashed, een game die ik op dit moment let's play op dit kanaal. There's one thing you should know about Sonic Unleashed before spending your hard-earned money on it. It's a big piece of garbage. Big piece of garbage. That should probably be enough to warn off anybody who's thinking about playing it, but I guess we should talk a little bit more about it, just in case you like to hear this tortured sound of my voice. Indeed, it's games like this that make reviewers rethink their lives. Now, I have a theory when it comes to Sonic games. Someone at Sega hates the Hedgehog with all his might, and he's going about trying to sabotage the franchise with these awful games. This is the only explanation that makes any sense to me. Dus hij zegt dat hij denkt dat er iemand bij Sonic Team is die Sonic haat en hem probeert te saboteren. Maar nee, het is eerder IGN die Sonic probeert te saboteren, want er zijn mensen die dan twijfelen om een Sonic game te kopen en dan zoeken ze op het internet op voor een review om te kijken of het wel een leuke game is. En dan zien ze dat van IGN en dan kopen ze het natuurlijk niet, omdat ze voor geen goede reden slechte scores geven. The gameplay in Sonic Unleashed is split up into 3 equal parts. There are daytime stages which are actually very good, there are nighttime stages which are actually complete rubbish, and then there's also the hub city where you do a lot of exploration stuff, and that's boring as can be. Now the daytime stages are actually pretty fun. It's fast platforming that is mostly on rails, and for a brief moment you might actually think to yourself, wow, this is what a current gen Sonic game should be. Of course your hopes will be brutally dashed later on, but never mind that for now. The daytime sections aren't perfect by any means. The jump button can be fatally unresponsive at times. Hij zegt soms dat de springknop niet goed reageert en dat probleem heb ik nog nooit gehad. Volgens mij is deze gast zijn controller gewoon kapot of zo, weet ik veel. Maar ik denk gewoon dat hij het niet goed kan als je ziet hoe hij nu speelt. And what happens when the sun goes down? Well, of course, Sonic turns into a werewolf. Oh, excuse me, werehog, if you want to use the official terminology. Now, the reasons why he does this is, well, it's not really worth getting into. Hij zegt net dat het niet waard is om uit te leggen waarom Sonic een weerwolf wordt, maar waarom begint hij er dan over? However, you should know that the game changes completely. Gone is the speed of Sonic replaced by a bunch of boring, brawling sections. The frame rate's bad, the camera's bad, and the fighting stuff is just tedious and terrible. As a werehog, you go around beating the crap out of stuff and performing a bunch of really bad platforming sections. Dit is weer opnieuw hetzelfde zoals bij Sonic Lost World. Hij zegt niet wat er zo slecht is aan die platformstukjes en wat er zo slecht is aan dat vechten. Oh yeah, and you have stretchy arms, cause, you know, everybody knows that werewolves have stretchy arms. Gaf hij nu serieus kritiek op iets dat de game unieker maakt en wat niks ergs verandert aan de gameplay? Hij lacht nu serieus Sonic Team uit voor uitrekkende armen te geven aan Sonic. Even if there were just those 2 kinds of levels, this game wouldn't be that bad. Sure, you'd have to endure the horrible nighttime levels, but you'd always know that the daytime was coming soon enough and you'd get to enjoy those. However, Team Sonic didn't want to let any slip-up happen. They had to make this game bad. So how do you make it worse? Well, first, you add completely unnecessary RPG elements. You gain XP for every bad guy you kill, and then you can spend this XP to increase things like Sonic's speed or your werehog's moveset. It's not so terrible, but it does seem unnecessary. I mean, really, do I need to pay to upgrade Sonic's speed? Shouldn't Sonic be as fast as he can be from the get-go? Isn't that the reason why I bought a Sonic game in the first place? Wauw, hij maakt een goed punt met een goede uitleg waarom het zo is. Wauw, ik wist niet dat IGN dit kon. Ja, dit is ook eigenlijk iets waar ik het mee eens ben. Het was totaal onnodig
om een upgrade systeem te doen in een Sonic game. Of toch wel voor de normale Sonic, niet voor die wereld of Sonic, daar vind ik het wel eigenlijk goed voor, omdat je dan nieuwe moves krijgt en zoals je hem upgrade, dan krijg je gewoon een leuke prijs voor als je vijanden doodt en dan heb je een reden voor ze allemaal te doden. But that's not all. I've saved the best for last. Convinced that Sonic fans don't just want to run really fast and have fun, there are hub worlds. These terrible, terrible hub worlds are where you aimlessly walk around, talk to people for no reason, and collect coins to get to the next level. Dus er zijn zo van die kleine stukjes in de game waar je moet wandelen van het ene level naar het andere level, maar dat is zo'n kort stukje dat je moet wandelen. Het is het niet eens waard om het te zien als een fout. Hij doet alsof je elke keer moet gaan praten met de mensen, maar dat is maar 2 keer in de game nodig. Het is eigenlijk dus geen probleem, die hub worlds. Je kan gewoon rondlopen daarin als je dat wilt, een beetje ontdekken, maar het is onnodig. Je moet het niet doen. Waarom ziet deze persoon dat als een probleem? Sonic Unleashed is a classic example of what happens when a good idea isn't left alone. There's just too much fussing that's been done to this once good formula. It's kind of like having a group of 5-year-olds come up with ideas after giving them a bowl full of sugar. Sure, there are fun parts buried inside, but don't subject yourself to the pain. But the best thing I can say about Sonic Unleashed is that it does at least make the old Sonic the Hedgehog games look a whole lot better. I guess that's something. Dat was dus de video. En voor de mensen die deze game kennen, heb je waarschijnlijk gezien dat deze persoon alleen door de eerste 3 levels van de gewone Sonic en de eerste 3 levels van de Weerwolf Sonic heeft gespeeld. En ja, dus hij heeft niet eens de hele game gespeeld, zelfs niet de helft. Als je een professionele game review wil schrijven, speel dan de hele game en niet gewoon een kort stukje ervan. Nu kan je wel zeggen, je hebt alleen maar 2 reviews gekeken, dus je kan IGN niet beoordelen. Maar de bedoeling van deze video was om deze 2 video's te beoordelen. En het was gewoon een overdreven titel om jullie te lokken. Dat was deze video, mensen. Hopelijk vonden jullie het een leuke video. Als dat zo is, klik dan op het blauw duimpje omhoog en abonneer op dit kanaal als je dat nog niet gedaan had. Doei!